42 hier Kattenbra, daar kun je wel een boek over schreeuwen. Zo is het. En dat hebben we dus eigenlijk niet. Ik ben verleden jaar augustus ben ik erbij begonnen. En toen ben ik eerst bij het selecteren van foto's begonnen. En daarna heb ik het boek eigenlijk in de ren van het jaar afmaken. Ik ga alles al in gedaan. Ik ga Jon en nog eens een keer Jon achter de computer zetten. Ik heb een protte verhaal van vroeger weer opleppelen, zeg maar. Die heb ik mooi verpakt in verhaaltjes. En ik heb heel lang bezig geweest met de foto's. Auke had van jongetje 82 jaar belutsen west bij de discotheek. Als DJ, bedrijfsleider en mij-eigenaar. Nou, dat ben wel een hele grote hechtepunten geweest. En dan eigenlijk bepaalde bands die geweest binnen. Ik ben nog steeds echt wies op dat we de Backstreet Boys als eerste naar Nederland halen. Dat is iets dat bloot hij natuurlijk altijd bij. Maar ook de feesten die we gewoon hebben. En met name de meesten die geweest binnen. Uit alle leeftijden wij. Ik bedoel, er zijn 2 generaties meesten bij buurt de vliegen geweest. En dat is juist nog in het boek. Ik bedoel, de heid naar mensen staan voorin en de mensen staan achterin. Dus dat winnen eigenlijk al hechtepunten. Dat er een soort mensen binnen die het belangstelling hebben voor het boek, was wel duidelijk bij de Faffekamp. We hebben honderden boeken gedrukt en we hebben bijna 40% al in de voorverkoop verkocht. Dus dat is echt monsterachtig goed. Dat hing ik net toch dat het zo raak in zo. Maar die mensen hebben al een boek betalen terwijl ze het boek nog net jongen hebben. Dus dat is puur op vertrouwen. Nou, dat zei natuurlijk ook wel wat. En ik denk ook, want dat is het boek is een feest der herkenning. Als de mensen in het boek bladeren, dan zeggen ze, oh heren, dat is Pieter van Jan en Fijke. En nou ja, neem maar op, het is een feest der herkenning. Dus ik denk, een hele protte die sjoggen dat boek aan en zeggen, maar dat boek wil ik ook hebben. Want dan staat die en die staat erin, ik sta er zelf in. Jolanda, voor die een prachtig document. Wat in Heiding staat. Het eerste exemplaar dat gaat naar Jolanda Stelwagen. Dat is de dochter van de eigenaar. De eerste eigenaar van Kattenbra, Stelwagen, wie de man die de Dancing Del zetten had, de meesten de Dancing kennen. Maar die draaien twerken zo'n kant van de Riekstraatweg. En daar heb ik een schoftezaak maar gewoon in een jonge gereden. En ik denk van ja, als er iemand is die het eerste boek krijgt, maar dan is dat wel Jolanda Stelwagen. Dankjewel.